mogelijke en onmogelijke gesprekken te voeren. Dus als we even, de directeur hier is, dank u meneer de directeur om te willen komen, zullen we graag beginnen, want er zijn nog een paar dingen op zijn agenda overigens op de grond te komen. Hier staan we dan op heilige grond, zullen we maar zeggen, met een kleine overdrijving tussen de Zijdeoever en de Voeroever, waar we 4 jaar hebben doorgebracht, samen hebben doorgebracht. We zijn met 48, en ik moet zeggen 49, want er is Wilfried Dijkhoff die op de lijst komt, maar die toch wel heel kan nog een goede dag komen zeggen, en is verdwijnen, maar het doet er niet toe. Dus met 48, waarvan 32, 33 echte gepromoveerden zijn, die herkenbaar zijn vandaag, 1 mei, de rode bloem, dat ook erbij, en een aantal aangewaaiden, zullen we dat noemen. We denken ook nog even bij het begin dat best aan diegenen die er niet meer bij zijn, 8 medestudenten van destijds die ons al verlaten hebben, een aantal partners van medestudenten, allemaal mensen die veel te vroeg zijn ontvallen. En het is een goed ogenblik om daar even aan te denken en waarschijnlijk komen ze in de verhalen van vandaag met naam nog wel even terug. Wat heeft Leuven ons gebracht? Deze plek waar, als je straks niet in dit gebouw had, in het bloed die gebouwd waren van de faculteit, maar op andere plaatsen in het park zullen wij nog wel een paar druppels niet opgedroogd zweet terugvinden. Als we goed kijken, weer een overdrijving. We komen vandaag zeker nog een aantal overdrijvingen. De verhalen die we vertellen krijgen elke keer dat we bij elkaar komen een laagje verf. Ze worden bijna ongelooflijk of niet meer echt te geloven. Nochtans, onze kleinkinderen luisteren met veel plezier naar een aantal van deze verhaaltjes. Wat hebben wij meegenomen? Wel, ieder van ons heeft de faculteit verlaten met een rugzak. Een rugzak waar een aantal dingen in staan. En waar ieder van ons een ding mee gedaan heeft. Een van die zaken die daarin terug te vinden zijn is wat kennis over veel verschillende items, opleiding van heel breed. Veel verschillende items, wat ook geleid heeft tot een nogal brede inzetbaarheid van die groep van destijds. De generatie van destijds is gebleken, is maatschappelijk breed inzetbaar. De items waren niet allemaal even diep, waren pakken bij die af en toe folkloristisch waren, echt en vermeend, maar goed even goed, we hebben daarmee een brede kennis meegenomen, een bagage die ons wel van pas gekomen is. In dat rugzakje vind je ook een aantal sociale vaardigheden teruggekomen vanuit de praktica, waar we samen op de terrein een aantal dingen hebben beleefd, moesten doen tegen of met ons goesting. De ene kon al wat beter het ene, de ander kon dat beter iets anders. En er was altijd vriendschap tussen ons om de ene wat bij te staan in een aantal dingen waar de andere minder goed in was. Sociale vaardigheden. Een ander compartiment van het rugzakje, of de rugzak ondertussen geworden, is een soort van, zal ik het noemen, een lijst van namen, studiegenoten, jaargenoten, beter gezegd een lijst van vrienden, want dat zijn wij ondertussen geworden en ook gebleven bij onze, of via onze en dankzij onze regelmatige bijeenkomsten. Vrienden gebleven, ook professioneel al eens in contact gebleven, hoe dan ook een lijst van vrienden. En misschien is dat wel het meest interessante wat in die rugzak terug te vinden is. In mijn verblijf van de KU Leuven, een aantal jaren, heb ik gemerkt dat in andere faculteiten en bij collega's al is de vraag geweest van, wat is dat toch voor een ras die sportkoppers? Je vindt die zoal overal terug in de maatschappij, die doen van alles, ze zijn sociaal waardig. Hoe komt dat toch? Wel,
reden is eenvoudig. Onze rugzak zit vol goede dat en zit vol goede dingen. Dan ben ik ook eens op zoek naar plaatsen of andere diploma-richtingen aan deze universiteiten misschien dezelfde kwaliteiten genereren. Dan eerst in de eigen achtertuin gegaan naar Arenberg, bij de buurt is, eerlijk gezegd, ik heb het daar niet gevonden. Ik ben ook eens op de berg gaan kijken en ook daar heb ik het niet aangetroffen. Ik ben dan uiteindelijk, zo'n lange lessen zal ik maar zeggen, op de stadscampus terechtgekomen. En ik heb lang moeten zoeken, maar er is toch een richting waarin ik eigenlijk veel gelijkenissen terugvind. En dat is de richting kerkelijk recht. Ja, in zijn naam, ik zei het al, af en toe in Rome, al eens in de politiek, ook al eens in de media, af en toe maar in de bank, zoals we dat weten. Dus sociaal vaardig, terug aan de universiteit en de rector. Je kunt het niet beter verzinnen en ik vind dat de gelijkenis van deze rugzak en uw rugzak toch wel echt typisch is. Ik geef zo dadelijk het woord aan onze lezers, Geert Gouder. De promotie 64 heeft iets speciaals altijd gehad. Wij zijn ook kerkelijk echt recht op het pad gebleven. Wij hadden 2 priesters in de eerste kant. Ze zijn hier niet. Dus dat ze ook niet herkennen, denk ik. En die hebben ons door die 4 jaar het rechtelijk, kerkelijk op pad gehouden. Heel de tijd. Het is na 4 jaar echter hebben we gemerkt dat zij ons niet gemissioneerd hebben, maar dat wij hen gemissioneerd hebben. En ze hebben dan wijselijk na het verhaal van het diploma, zijn ze ook gewoon vader en grootvader geworden. Promotie 64 heeft iets speciaals. Het heeft dit van de basis van een reeks veranderingen binnen deze faculteit. Geert gaat het daar zo dadelijk even over hebben. De veranderingen aan deze faculteit die ertoe geleid hebben dat er op een bepaald ogenblik in 30 Nederlands onderwezen wordt. Geert zal daar even over uitweiden en dus zeker dan al over de jaren 63, 64. En die beweging, ere wie ere toekomt, dat moet hier eens gezegd worden en herhaald worden op regelmatige tijdstippen. Die beweging is tot stand gekomen onder het motorschap van Geert. Geen trein zonder machinist, geen auto zonder motor. Iemand moet het aantrekken. En de rest is mee in het enthousiasme gestapt van die periode. En we hebben een aantal dingen gelezen. Het is raar om het zelf te moeten zeggen, maar de huishistoricus vergeet het af en toe al eens te vermelden. Je weet, academici hebben de neiging om de spot op zichzelf gericht te houden. En ze moeten dan, zeker in de geschiedschrijving, eventjes draaien naar de goede richting en trachten de realiteit te ontwaren. Maar goed, dat is iets wat onder academici alles gebeurt. Ik geef nu graag